We hebben de alpaca-vereniging 2 shows per jaar. Eentje in het zuiden van Nederland en eentje in het noorden van Nederland. En we organiseren deze keer in Drachten. Dat is voor u de allereerste keer. Hallo. Hallo. Hoi. Ik kom even iets overleggen. Oké. Ik ben Judith Spinder en ik ben een van de organisatoren van deze alpaca-show. Ik ben Jesse Spinder en ik ben deelnemer. Ik hier eerst al dit orenhobby, dat zijn wat skipjes. En daar vonden jullie net zo vol hoor. Dus toen op een gegeven moment had ze zocht om wat oors en toen kwamen ze met deze dieren. Judith, wat wie de mis skiep? Ze stonken en ze winnen dom. Sorry, dat is het dan. Het mooie van alpaca's is dat ze heel intelligent zijn en dat ze roeken net. Wat gaan jullie doen? Met de alpaca een rondje lopen. En wat vind je van de alpaca? Leuk. En wat vind je er zo leuk aan? Omdat je ze heel kan aaien. En hoe voelen ze? Heel zacht. Ze komen vroeg op. Ja, dan gaan we naar Judith toe. Dan gaan we allemaal naar Judith toe. Want Judith heeft iets moois, want jullie hebben allemaal een hele grote prijs gewonnen. Oké. Het is een heel prille tanken dat ze voor de wol gaat, maar dat is in Nederland minder. Dus het is eigenlijk meer vermeerderen en dan de vogels verkeep je of soms de aarden verkeep je. En dan krijg je bij je wol. Uiteindelijk gaat het er dus om dat we voor u de ultieme alpaca fokken. En dat is het een doel wat heel veel voortleidt, maar dat is wel waarom je bepaalde stappen neemt, keuzesmakkers voor bepaalde dekkingen of een bepaalde kleur. Nou, elke keer is het best spannend, want doe eens nooit wat een keurmeester van die dier vindt. Zul je haar zelf wel een bepaald idee, dus oh, die is mooi, maar het is altijd je, doe wie is mooi en dan zei ze van, nou, keurmeester, wat vind je ervan? Wat zei de jury? Dat ze een heel goede fijnheid hier en een hele goede crème-style. En ja, alleen die oren hier krijgt ietsjes meer wat er de voorkeur op doet. Judith, ja. Ik ga goed nice, want je bent op Torfje op in treden. Super, ja dat is mooi. En baalst u dan of ben je tevreden? Nee, ik ben hartstikke tevreden, want dit is net onze kleuren. We hebben normaal in mei door, dus we zijn altijd super tevreden. Lokwezen en een soort succes nou. Dank u wel. Kom maar.